In een kort, wierd en onleidig stadion maken Cambuur in Volendam er van zo'n 4700 taskorgers nog het beste van. Het zou een hele mooie iepenwedstrijd worden, maar een protte duels 1-1. En Cambuur kwam sterk uit de startblokken. Hier is Van der Laan, jouwt de bal maar aan Tigadouini en die helpt fantastisch uit. Nog een slingertje in de bal en keeper Sonny Stevens is kansloos. Binnen 10 minuten Cambuur op een 1-0 vastsprong. Een schitterend schot van Tigadouini. En dan ben je als keeper toch echt een beetje verrast. Maar ik zei het al, Volendam die wel degelijk mee. Hier het wat matige uitverdediging van Mark Diemers, maar dit schot gaat nog krek naast. Maar zal hier het Volendam hem wel degelijk zijn. Liekwols in de eerste helft wie het Cambuur dat de meeste onvalsdrift hier. Op een ei via Tigadouini. Hij waart uit op een tal man van de wedstrijd en dat is ter jochte. Deze bal in Twaan gaat krek voor ons. Meer druk van Cambuur. Hier met Oebeles Kokker gaat de combinatie om, krijgt de bal voorom in. Helpt fantastisch uit met de linker. Maar de vingerstopjes van Sonny Stevens verzorgen ervoor dat er krek geen goal komt. En waar is het hier? Tigadouini. Hij wie een player van zijn directe tegenstander Gerry Koning. Oud Jereveen-verdediger, nou in het van Volendam. Hemmen mist hier krek de kans. En zo winnen er mogelijkheden voor de Jouters. Op een ei via Tigadouini. Altijd weer hij. Met prachtige bewegingen. En dan Marcel weer een keer zitten. Op de voesten van Sonny Stevens. En zo maakt Cambuur er een onttrekkelijke wedstrijd van. Maar liet Volendam hem zeker zien. Aan de linkerkant hier de onvalsopzet. En dan komt er gevaar in de 16 meter. En wordt dit schot op de peel knalt. En dan eens een keer de rebound via Skuvas. Die er krekt net in krijgt. Maar Volendam die meldt hem aan het front. Met name in de slotfase van de eerste helft. En dan is het hier de bal op Jack Tuyp. De topscorer van Volendam. Dit wordt hier met dit soort boetenkansjes. En hij zet op slag van rechts de 1-1 op het boord. En het weer volslijn in Liekwicht. De wedstrijd in de tweede helft. Volendam in de onval via Kramer. Die wordt verspakt terug. Maar Dijkstra communiceert net echt lekker met zijn collega in het centrum Alim Osturk. En hij krijgt de gele kaart. Mark Dijkstra, hij moest krek van de wedstrijd nog invallen voor de blesseerde Tim Bakens. En de vrije trap, die wordt benut. Terug Michael van der Werf, centrale verdediger van Volendam. En hij zet de Volendammers op vastsprong in de 61ste minuut. Maar het antwoord van Cambuur bleef net lang uit. Hier is op een ei Tigadouini het voorzetje. De vrijroener Michiel Hemmen. En hij laat zijn 12e van het seizoen erin. 2-2 de tussen staan. Het voorzetje is op maat. Hemmen hoeft hem er al in maar even in te glitchen. En ook deze vrije trap van Tigadouini gaat er net in. En dat budget dat Cambuur Volendam eindigt in 2-2. En ik kan alle partijen wel mee leven. Ja, ik kan er wel mee leven. Jawel. Ja, ik denk als je de twee helften ziet dat je... allebei ploegen hebben wat kansen gehad. Kansen op meer gehad ook. Maar ja, 2-2 is oké.